Enigste een op verstaan hoe ek voel as jy skuif. Ek hou my glas vol, oh broer, reis vir die pyn, reis vir die. Ek hou my glas vol, oh broer, reis vir die pyn. En nou gaan ek my self verdrink in die bottel, ophang in die skuif. Verdrink in die bottel, ophang in die skuif. Vandag saam met my is Rowena Kamfer en haar dogter Leandria. Rowena is op die pad van recovery na 'n hele paar jaar van drug addiction. Rowena, welkom en dankie dat jy saam met ons sit en ingestem het om vandag saam met ons te kan wees en oor jou storie te praat. Rowena, vertel vir ons 'n bietjie meer oor wie is Rowena Kamfer. Ik is Rowena Kamfer. Rowena is een Kamfer. Ik ben mondkeer geboren, 14 van 10e maand. Niet in de ene dag geboren. Ik bleef eerst in de Oukamp. Rowena, geef ons 'n bietjie agtergrond oor jou storie. Waar het jou drug addiction begin? Op watter ouderdom het jy begin drugs gebruik? Ik was 14 jaar oud. Toen begon ik zalen lopen. Gamestock lopen. Begon aan daan raak. En zo toen begon met de drugs en drugsafval. Verkeer voor een rondmoet. En later op straat ben ik gaan staan. En mijn mensen hadden weer gebleid. Mijn mensen, dat was ook niet zo. Anders dan weer mijn malen met paal. Als ik drank naweken. En dat het voor mij altijd. Had ik beweeg. Van alle drank en. Ik maak me ook maar nog weg naar de toekomst, maar ik had het geen van mijn aandacht, ik kreeg niet aandacht met mijn familie niet. En als ik zo weer aan het veranderen kom, dan had ik gezien, alle rook dat ook. Ik heb me nog weggemaakt en ik zit in de company. En alle rook dat ik zie, alle rook dat ook. En ik later, want dat voel ik ook niet, maar ik wil ook niet voelen hoe dat voelt. Want ik zie me nog alle doen dat en alles weggemaakt en alles. Appeltje raak daarna en ik kreeg ook een craving toe. Ik wil ook maar nog voelen, als ik het de eerste keer wat ik noemde, dat ik trek. En verder aan de vraag van, wat ik maar schreef tegen, want het is helemaal niet, ik wil het koop. De vraag, waar kopen mensen dan? Dat is nu de eerste keer wat ik wil. Nou, probeer wel ook, nou vraag wel, waar kopen mensen dan niet goed? Vraag wel, hoeveel kost het dan? Nou, zelfs me niet zo'n terrein. En dan toen hij omdat mijn geld met zaken nemen, ik dacht, oké, waar zit die geld? Dan ik maar het kopen en dan probeer. En toen ik weer geld met zakje, toen had ik daar koop ik dat. En toen ik een ander mannetje ontmoet, waar die onder kan die boek aan de oost, van die pad beli. Weer hebben omgekomen en ik meer geweest hoe roken mensen. Een mens vat die strooitje en gooi hem in die balpje in. Die vat die lighter, maar jou die lighter in jou. In de linkerkant. Maar jou die balpje vast, dan sta je die lighter, dan rol ik die balpje zo. En dan is het mis, eigenlijk te doen, het is het mezelf geweest zo. En hij zei me trek, maar hij zei me trek diep in. Dan blaas je van uit. Hij zei me, je mag het ook niet lied, je mag het ook binnen, hoe niet van, dat kan jong, friet van binnen. Je moet vanaf trek en vanaf uitblaas. En ik doe het zo na, vanaf toen leer hij van mij te groot. En de volgende keer toen ik weet dat mensen is, en toen ik nu aangepast, en toen samen die mensen met de rook. En zo toen ik aan die game gekomen. Kan je voor ons beschrijven, als je kan terug en je kan onthouden? Hoe dit veel gevoel toe jy eerst, soos ons in ons na Pleinweg sê, het vat. Wat het die gevoel, hoe was het vir jou? Oké, dat het vir my so gevoel. Ek het gehoor, en later wat het te voel het vir my, ek gaan op, dit amper so vir my, ek vlieg, later van dit, ek is in die hemel amper so, ek is sky high, en later van dit, en dit my so geraak al, gewoond geraak al, as ik was lief om in het water te bewegen en schoon te maken en wassen en ja, ik het energie, het bij, ik is hyper, dan blink ik, maak ik hier schoon, dan maak ik daar schoon, die mensen roepen naar weer daar, schrijf ik daar. Ik kan 4 dingen doen in 1 keer, en 1 tijd zing je. Want als je gevoel dat is me nog mee, ja. hoe je dat nog voor mij maakt, zing je. Amper zo geweest. Wauw. So jy sê nou so van hoe dit jou laat voel het, nee, en later aan het jy mos nou meer aan die tik gehou. Was daar enige ander drugs wat betrokke was? Soos, het jy enige ander drugs by jou tik gebruik? Nee, dat was net tik en buttons, ja. Tik en buttons, wauw. As jy so terugdink, nee, Wena,
en aan die gebruik van die drugs. Wat sal jy sê, hoe het jou vriendekring begin raak? Like, hoe was jy gewild tussen jou vriende? Soos ek hoor, jy moes in die eerste keer moes jy gaan koop het. Jy moes dit self gaan koop het vir jou om jouself om die gevoel te kon kry. Was daar baie kere wat jy self moes drugs gedoen het? En wat, jy was nie 'n werkende persoon uit dit nie, jy was 14 jaar oud. Waar het jy geld gekry om die drugs te kan doen? Kijk, my ma, ek het toen heel my ma, nou, maar ons saam gebly, was nou, my ma was alleen werker. En dat is misschien als je mijn broer iets in dat moet nog klinkt. Dat is voor mij, dat zei mijn kind, kijk aan mijn kinderen niet gaan werken. Ja, ik moest zeggen, ja, ik hier, onderhand of zo. Maar vrijdag als de ma, ik geval is het op lange bergen, was op een rechter ging. Een groen pakje eraan. Maar als je bij de huis komen, dan krijg je toen eraan, dat is om je onderhand. Vrijdag. Mijn betaling nog van die kinderen oppassen, zie je. Maar oké, ik kan me zo niet dat kleed of een street, dat is nog niet mijn ma. Ik moet maar ook dankbaar om ze toen eraan. Dan ga ik nog naar de muis, dan kom ik daar rook ik toen eraan. En dan kom ik nog witter naar haar toe, zie je. Dan vind ik me, nee, maar is het mijn ma nog te drank. Nou, vooral weergehaald. Ik zei, mami, geen nog meer kinderen naar me toen eraan, want even nog. Van, die vrienden zijn er voor mij, als ze het nog jagen, dan gaan we koppelen op. Want ik kan me zo 10 jaar toen met elkaar zitten, dat je me nog een stok op. En ik kreeg nog niet meer geld, want ik zei mijn ma, mag ik dat voor mij beloven? Ik gaf me onderaan, ging ik dan niet toen aan de geven. Dat is nou eigenlijk nog, ik wil nog die stroom wat ik nog ook het verhaal van nog om te roepen. Ja, natuurlijk, ja. So, dat was het ding voor jou. So jy sê jy het alleen voorsien of het ander maatjies ook wanneer jy nog regtig gehad het. Het ander maatjies ook dan nou vir jou voorsien en wanneer jy nou moes. So jy moes maar jy moet al iets wat die jy moet al iets ja. Hoe sê jy vir my kan beskryf die dag toe jy nou besluit dis die laastes. Ek wil nie meer, ek het genoeg gehad. Ek wil niks met my dwelms te doen. Wat het hy dag deur jou kop gegaan? Like, waar het jy tot die besef gekom, ek kan nie meer met die lewe nie? Kijk, dit is lekker een lang verhaal, dat is een lang story. Kijk, want ik het eindelijk... Vertel hem, ons wil het weer onverhoor. Vertel jou lang story. Kijk, ik het eindelijk, nou, samen met stiefpaard, ik ook beginnen drugs rook zien. Kijk, en battens rook. En één nacht kom je bij mij aan en zei mij, kom, dat je even rook en zo. En ik ga samen om ons gaat rook bij Unipec. Nou, als ik het zo van honger daar bleef, waar ik niet roken, dat is ook en zo. Want, en in de nacht, ik avond kom, toen bevind ik me, toen klaar roken en zo, want ik kon slapen. Dus ik ga me nog weer later, en ja, toen in de nacht hier, kom ik weer terug, kon slapen. Je weet je ook een opstaan, ik kan niet op. Dus ik nak gepauwd. Ik kan niet op, ik is ziek en ik leer aan, de volgende raak al 3 dagen. Wauw. En als ik aan elkaar leg, als ik warmte krijg, maar mag ik toewissen, ik moet toewissen. Ik wil graag toewissen, maar ik kan niet. Maar zo poe ik me nat en mijn zuster en mijn mensen in de ene dag lang met alleen slaap. En dan, ik poe toevallig ook nat. Dan moet nou die elkaar draagt, ik ook het om mijn mag. Ik weet dat ik het mag, toen ik bij de kliniek kom. Toen ik nog meer oren wel klaar aan, vol gaten is en die volgelopen uit. Toen ik bij de kliniek kom, toen ik met tussen zelf met me weer kom. Ik zag, je moet gesproken toch. Toen ik weer was bij de kliniek, toen zelf met het TV. Toen ik me op 6 maanden met TV-behandeling. Ook tegen de 6 maanden TV-behandeling gebruikt en zo aan dat ik toen herstel. Een TV-pap. Dan kom ik bij de huis en dan zeg ik, meneer, ik kan niet meer niet. Ik praat meneer, ik borstel zo meneer, ik wil ja. Ik is net zo maar, het is af voor hem. Ik is recht af, niks ik. Binnen veel. Mijn haren zijn later, want toen ik geval van die tikjes zo al gemaakt, dat ik mijn haren krap en mijn kop krap met die blijts en toen me niet verkoopt. Right, en ik is bij die kliniek. Kan die kliniek afgekomen en ik leer bij de huis. En ik borstel zo meneer en ik praat zo meneer, ik zeg meneer, ja, geef me net een kans. Ja, en ik kreeg, en iets komt toen op hoe kan die pad bij ons blijven, Antine Giel, ik zei haar naam, dat is Anna. Ik ben daar gekomen en ik vraag haar, oma, kan je niet met bad, ja, alsjeblieft toch? En ze zei, meneer, die aankomen, geestelijke mensen, ik moet komen, en ik me recht maak. Ja, dat ding zo, dat kan ik wel vragen met de bad. En die oma, anders die met die boodschap, ik moet komen, die mensen te komen en gaan keer doen. En ik strijd me zwart rokje aan en we begin dingen zo en we begin keer gaan. En ik kom toen,
keer in die huis, bij oma Anna, ons begin die keer. En dan gaan lekker, ons begin met die koren lekker. We gaan sing, ja, en ik sta op. En die geest wees so my klaar mee aan, die sister by my, haar naam is so een. En ik vraag van mij te bid, maar die geest wees my ook nie, moet sister Louise vraag van mij te bid. En Bulgarië is ook daar. Dat moet iets wat ik al ontmoet, dat is geestelijke mensen, profetische mensen. Profetische, en dat begint toe, en ik, maar toen klaar de geest me aan, je vraagt me maar die, voor ze, één met wel, ze, één mij langzaam, als ik van vraag van mij te bid. We vragen haar, om mij te bid, en ze bid voor mij. En ze zei voor mij, ze maakt het open in bediening, ja. Ze heeft die middag 2 uur het droom gekregen, van een meisje met een zwart rokje aan, waar die in de hoekjes zit, dat waren vragen om haar te bid. En dat is zo echt zin je. En ik zei, de Heer is goed. En ik denk toen ik dacht, de Heer is goed. En ik zit daar. En hier was ik in mijn knieën. Ze bid voor mij. En al ik kom als een klomp brak, wat mij kom. Nou, dat was het toen nou. Dat is nu de 3 dierbare van de Heer, wat nu zo gewerkt is. En wat weer echt zelf van binnen af, ja. En ik vaar het toen ik zing dat. Nou, zij vertellen ons, toen na de bediening, toen vertellen ze mij ook dat wat nou gebeurt. Toen zijn ze met bid, dat was uitgekomen met bij haar. Dat die bij mij gekomen, dat moet ook bij mij gekomen, maar die komen te werken, zo kom bij haar uitzien. En later van toen is het gegaan, toen is nog klaar bediening gehoord, en toen zei ze voor mij, hij gaat weer komen. Hij heeft mij altijd zo gekomen, bij mij gekomen, had hij voor mij nat gehouden. Kijk, je moest een plantje, die moest nou, een plantje, nou die plantje moet nat gehouden worden, die zaadje moet terugzingen. Hij moet gooien, maar nat in water en alles. Kijk, want toen ik moet nog een keer ook zingen, toen ze me gebidden. Want ze vraagt over mij, als ik wil gaan bidden, dan moet je ook een keer. Van rechter, zo wat ik het voel is mijn laatste keer op. Ik kan gevoel, nou enige iemand kan ik doodgaan. En ik kom in die kliniek en die kliniekzuster heeft ook voor mij gezegd, meisje, jouw nierzak uit gebarst. Je hebt een klein stukje logica op jou. Dat is hier grappig. Ja, maar ja, die lach van je tik net vanaf kom je, maar dat werd zo anders geweest. Ik heb alles zo gesterfd en oké, zo ons is nou hier, ons is nou bij die huis, ons is nou bezig om, die is bezig om te bekeren. Ja. En hulle bid vir jou, en sy sê die suster begin na beraak. Ja. Fast forward nou en dat is aan die einde van die aand in die bid sessie nou, né? Ja. Jy is nou bekeer, jy het nou al nog veel gebid, maar nou moet jy huis toe gaan. Ja, nou moet ek huis toe gaan, nou moet ek sterk wees. Nou moet jy huis toe gaan, nou begin jou journey. Ja, nee. Nou begin die aanvallen boos nou weer. Yes, want ek wil al by aankom, want nou gaan jy terug na huis toe waar jy nou familie het en vriende het aan huis. Kijk, jy is nou reg om nou te bekeer, jy het nou familie en jy het nou vriende in jou huis, maar jy stap binne na huis waar daar nog dwelms betrokken is, as familie. As mense wat het nog doen. Kan jy nou tegen jou instap en jy vir hulle verkondig, jy is nog klaar, wat was hulle reaksie? Dan was hulle die ramvaar, het was klaar met die draaks en hulle nog kom. Kijk, met soms is het maar zo kom, maar dan denk ik, nou is het mij aan. En zo aan dan zei ik hulle, nou ik geloof dat ik computer zeg, daarom dat ik mijn oma zei. En ik mijn oma niet, dat ze regelen, dat ze dan een nadeloze mij aan. Maar ik kan nog maar even moest roken. Ik moest nog bekeer. Ik moest nog, voor dat wat ik ga doen, moet ik nog. Je moet proberen follow. Aanpassen. Aangaan met en die mensen wat ik bij bekeren werd, me bekeren, alle komen naar mij toe en ik kan niet. Ik moet af, ik moet. Dat deel van mij af. Natuurlijk, maar natuurlijk was het moest nog niet een makkelijke. Dat was heel makkelijk. Bekering was heel makkelijk. Een makkelijke journey niet van. Zoals ik zei, je is in huis met mensen wat nou nog dwelms rook op, nee. En in die tijd, right, die zoals nou bij jou oma, als je iemand nou jou ondersteunt. Ja, ze heeft me ondersteunt. En oma Gauna en ons allemaal is bekend met die Gaunas. Gauna, ja. Ons is allemaal bekend. Ons is allemaal bekend met die Gaunas. Oké. Maar ik kom maar weer vast. Dan kan ik zo met die hoes ook uitbrengen, maar ik altijd in mijn keel zit. Oké, so ons is nou bij die huis en je hebt nog veel verkondig en je hebt nog veel gezegd, je is nog klaar met die dwelms en oma Gauna, van jullie zoals ons, jullie kennen die Esten en in die oude campus, jullie die Gaunas. Ja, dat is die Gaunas. Oma Gauna het nou, sy het nog vir oma Gauna gesê,
Jy's nou klaar met die drugs. Wat was haar reaksie toe jy vir haar dit sê? Nie die oomblik toe ek op bekering gekom het, toe die mense al klaar, die goed buite gehoor. En toe ek uitkom, die mense al klaar vir Ravina, ek het op bekering. Maar ek het ook nie, ek weet ek het met bekering. En ek sê, nee, ek het met bekering, ja, het is klaar met drugs en so. En maar laat baie besoekings op my pad gekom. Ja, Maar ek moet sterk gestaan het vir dit. So Oma Gauna weet nou, né? En in die tyd, soos ek ook weet, Oma Gauna is baie lief vir haar kleinkinders gewees en almal was maar welkom by Oma Gauna. Sy sê, maak nie saak wie en wat jy was nie. Jy was welkom in haar huis gewees en Oma Gauna is toe nou jou support system. Ja. Nee. En met dit alles, dinge gaan goed en dinge gaan mooi en ewe skielik word Oma Gauna siek. Ja. En Oma Gauna word seker en daar sterf sy nog, né? Ja. En nou verloor jy die een persoon wie regtig bankvas agter jou gestaan het, wat jou geondersteun het. Ondersteun, ja. Yes. Met bygestaan het, dat vir my afstoot gegee. Yes. Vertel vir ons hoe jy dit hanteer het, wat het dit aan jou gedoen toe jy nou vir Oma Gauna verloor het. Want nou moes jy nog altyd sterk staan deur die verlore. Hoe het jy dit gehanteer? Hoe het jy haar dood gehanteer? Kijk, dat was voor mij ook zo goed schokje, want ik moest allemaal verloren. Wat ook afgezegd werd aan kanker. Mijn maat had weer afgezegd van baarkanker en mijn oma had weer aan longkanker afgezegd. Dat was voor mij zo goed schokje, was ook een zo goed serie van, ik heb nog een verlies gehad. Oké. Maar toen mijn oma begon ziek raken, toen ze begon bloed op goed, ik zomaar gewit. Maar dat bloed voor mij is er iets. Je hebt daar klaar voor mij aangeklaagd. Maar dat is hier een rechtszaak, die niet in. Het kan makkelijk voor mij. Het kan makkelijk kanker wees van mijn maas, of afgezegd van kanker van mijn maas. Kankerverlies was zo geweest, het ongekomen. Ja, onderlichaam. Uitgekomen, dus zei ik, oh, dit is kanker. Maar dat is ja, oma die mijn mond gekomen. Ook een toen maar die is voor mij klaar aangeklaagd als kanker. Maar mijn oma wil niet verstaan, die mijn oma uit de kliniek gegaan. Dat zie ik die 6 dagen terug. Maar is gekomen. En dan deed natuurlijk je gaat ze weer. Toen gooi ze weer bloed op. Toen als daar lag wegstuur, mondje toe. Nog gaat kijken. En toen lag ze nog gewoon aan mondje. En ik was nog zo blij bij de is ik maar bedend geweest, ik was maar heel iets bedend en zo aan te. En later toen zie je wel weer, is toen nog verzwakker. En later toen ze op morfine, toen maakte ze maar de story op, met dat zo anders op samen. Toen maakte ze maar op samen oor, dat kanker wat ze. Maar voordat ik hier meer aangeklaagd weet dat kanker. Dat is die verwachting van de oma, nee. Maar ik heb het nooit gezien, want ik heb niet ik heb altijd geweten. En ik veel geweest. Ja. So nou het jy vir ouma verloor en jy sê jy moes, so jy sê nou aan die tyd wat ouma nou dood is, moes jy nou bly by die Here en so hy is eintlik die rede wat jou sterk gehou het na dit. Hy het jou die krag gegee om deur te kom met die dood van Oma Gauna. Die rede hoekom ek met die Here bly, met die Here is, maar die Here my baie diep uitkwel. En dit wat hy vir my gedoen het. Dat kan soveel anders wees, ek het my baie gedoen en ek het my baie diep ko uitdaal. En ek moet hom dien en my eer en lof en ek moet. Okay. So ons is nou by Oma Gauna se afgestorwe, jy staan sterk, né? Wina, soos ek weet as jy enkel ma. Nee, jy is 'n werklose ma. En jy werk op 'n oomblik, jy het nie regtig support nie, wat vir jou finansiëel kan voorsien nie. Wat doen jy nou op die oomblik wanneer dinge so moeilik raak vir jou? Like, voel jy nooit om terug te gaan weer na die dwelms toe nie, want ek is nou moedeloos, ek kan nie meer nie. Ek weet ek moet by die Here bly, ek is sterk, maar ek het nog nie die urge weer gekry om weer te moet gebruik het deur jou storms wat jy gaan nie. Nee, ek kry die cravings, ek kyk, hulle baie soor, hoekele by my. Hulle beteken, as ek nie huis daar hoekele by my, hulle so gewonderlik ook voer my. Ek kry die cravings van, ek vat net so van my af. Ik wil het niet meer doen, niet. Dat was voor mij. Dat was voor mij eindelijk geweest. Ik dacht, die eigen fase gaan. En dat wat het gebeuren met mij, dat ik ga doen, het was het keer eigenlijk. Voor dat wat ik ga doen, dat is eigenlijk bij je spijt ook. Ik heb spijt dat ik mijn leven draad zo goed. Ik heb spijt dat ik draad te doen. Van dat in mijn leven. Bij die elkaar gemaakt en dat is me opgemorst. En mijn pa had altijd meer gezegd aan moeder, dat was bij als de omkomen vraagt me. Hoe kom ik drugs? Als ik
Ek kan ek wel verduidelik. Jy kan nie Hy sê, antwoord gee nie, ja. "Jy is dan moeite genoeg om roekie." Dan sê ek dan, ek kan nie, hy het nie antwoord vir hom nie. Hy het ook baie vir my. Wat mense ook nie weet is dat Wina, ek ken jou lang voor jy dwelms begin gebruik het. Ek en jy was maatjies. Ja, Ek het jou ma se banke warm gesit, jy weet dit. En daai Dis hok waar, wat ja. julle agterin gebly het, dit was ek het daar kom speel, ek het jou suster Farida in my heup gedra. Dis waar. Julle was my maatjies aan 'n dag en jou ma was van hy mense. Jou ma was Lieflike ma. baie na aan soos jou ouma was. Almal was welkom in haar huis, né? En almal was daar so, die straat so nou is weg. Jou ma is nie meer daar nie, jou ouma is nie meer daar nie. My oupa is nie Jou daar nie. oupa is nie meer daar nie, net so 'n hartseer storie. Jou oupa is nie meer daar nie en My nou, aunt is nie meer daar jou nie. aunt is nie meer daar nie, ja, en dinge is nog vir jou so goed en dinge gaan so wel, né? En dan kom jou dogter na jou toe en dan sê jou dogter vir jou mami, ek is reg om weer terug skool toe te gaan, né? Ek is reg om terug skool toe te gaan want ek begin ek nou weer op na jou. Hoe dit jou laat voel toe sy vir jou kom sê ek is nou weer reg om vir my lewe te verbeter as gevolg van mami, wat mami se lewe verbeter het. Jy het baie gedruk op praat so waar toe sê, die skool gelos. Dan ek val het so, jy is nog so jong. Ek wil jy moet self paadje voor, ek volg het. Ek is graag sê op die skool, ek sal sê op die skool. Ek wil jy so moet self dan, sal val wat ek geval het. Van toe ek die skool los, toe val ek so met dadelijk een draks op in. En dat ek wil jy sê moet oorkom wat ek oorkom het. Ek wil jy so een beter mens kan wees, onder van die dag. Vir kinders, vir familie, vir... Rowena, baie dankie dat jy vandag saam met ons kom sit met Leandra. Baie dankie vir jou ook. Dankie dat julle julle stories vandag met ons kon deel. Is vir ons 'n groot voorreg om vir julle te kon gehad het en ek is seker baie van ons luisteraars sal ietsie van die kan wegvat en inspirasie uit jou wat kan vind Leandra as daar enige jong mense daar buite is wat nou nog ook dit wil doen eendag om weer terug te gaan wil skool toe. Jou storie is groot, miskien jy doen 'n besonderse ding om weer terug te wil gaan skool toe, né? Dan wil ek net vir julle toe sê dat ek my gebede vir julle toe is dat God vir julle sal deure oopmaak en dat hy 'n bonatuurlike seën op julle lewe sal sit en dat hy vir julle verder sal vat en dat julle stories wat julle vir die mense vertel eendag op 'n groter ding wees, mag julle testimonies gehoor word in ons gemeenskap en reg oor Suid-Afrika. Dan het ons 'n sponsor gekry. Hulle is anoniem, maar hulle wil vir julle 'n giftkaart gee waar julle kan dit gebruik om by Hoesafe of by jou Shoprite, né? So daai is 'n geskenk van twee van ons gemeenskaplede. Soos ek sê, hulle wil nie genoem word nie. Hulle wil anoniem bly, maar dit is waarmee hulle vir julle seën, né? Dankie. En vir die kykers wil ek sê baie dankie dat julle saam met ons vandag ingesit het. En ek hoop dat julle vir julle self ietsie kan vat uit hierdie storie uit. Soos ek sê, dit is 'n storie wat baie van ons mense kan inspireer en drug addiction is deel van 'n baie groot ding in ons gemeenskap, maar daar is 'n uitkomkans as jy die Here aanneem. Hy kan vir jou doen wat mense op aarde nie vir jou kan doen nie. So baie dankie dat julle ingetune het saam met ons en moenie vergeet om ons te like, te view en te subscribe by ons YouTube channel. Soos julle weet kan julle vir ons op WhatsApp kry, julle kan vir ons op TikTok kry en ook op Facebook. Mag julle 'n geseënde dag hê. Mooi loop. Bye. Thank you for listening. Enigste een op verstaan hoe ek voel as jy skuif. Ek hou my glas vol, oh broer, reis vir die pyn, reis vir die. Ek hou my glas vol, oh broer, reis vir die pyn. En nou gaan ek my self verdrink in die bottel, ophang in die skuif. Verdrink in die bottel, ophang in die skuif.